Afgelopen maandag is er op de boot tussen Breskens en Vlissingen een man overboord geduwd, gevallen of gesprongen. Wij vinden het heel onduidelijk. Daar gaat onze stelling deze week over. Wat vindt u daarvan? Ja, ik vind het ook heel raar. Hoe iemand zomaar van de veerboot af kan vallen. Dus ik vroeg me ook al af, ik hoorde toevallig op de radio en dacht van, hé, wat vreemd. Dus ja, ik vind het ook raar. Misschien is het wel geduwd. Denkt u dat het aan de veiligheid van de boot ligt? Ja, ik weet het niet zo goed, want ik ben nog niet eerder op de veerboot geweest. Dan ga ik nu, morgen toevallig ga ik daar op. En dan zal ik het met eigen ogen gaan bekijken. Of het wel veilig genoeg is, of er goed hekken omheen zitten en zo. Oké, dankjewel. Ik vind het hetzelfde. En waarom? Ja, ze vertellen niet echt iets meer over. Denk je dat er dingen aan gedaan kunnen worden? Denk je dat daar dingen aan gedaan kunnen worden? Ik denk het niet. Denk je dat de veiligheid beter komt? Denk je dat de veiligheid beter komt? Ik denk het wel, ja. Oké, dankjewel. De kikkerstelling van deze week is: wij vinden het heel raar wat er gebeurd is op de veerboot maandag. Wat vindt u daarvan? Dat vind ik heel erg. Ja. Dus ja, ik weet niet, ja, wat of die man, ja, zou die veel problemen gekregen hebben of zo? Of zou er iets anders gebeurd zijn? Wat vindt u van de veiligheid op de boot? Ik dacht dat dat wel goed is. Ja. We vinden het heel onduidelijk van het ongeluk afgelopen maandag op de boot. Wat vindt u daarvan? Ja, ik heb het eigenlijk niet zo heel erg gevolgd. Ik heb het wel in het nieuws gehoord dat er iemand is gesprongen of een ongeluk heeft gehad. Maar ik kan me ook wel voorstellen dat dat nog een beetje onduidelijk is. Want misschien weet de familie zelf nog niet van die meneer of mevrouw, ik weet niet, meneer, wat of er aan de hand is. En dan is het natuurlijk een beetje vreemd als je dat wel al allemaal op televisie vertelt. Want dat zijn eigenlijk privéomstandigheden soms. Dus Denkt u dat het aan de veiligheid van de boot ligt? nee, dat denk ik eigenlijk niet. Nee. Tenminste, ik heb mezelf nooit onveilig gevoeld. En ik denk dat er genoeg veiligheidsvoorzorgsmaatregelen genomen zijn. Dus ik denk niet aan de veiligheid. Oké, dankjewel voor dit interview. Wij vinden het erg onduidelijk over het ongeluk met de veerboot. Wat vindt u hiervan? Nou, wat ik gelezen heb in de krant, weet ik eigenlijk inderdaad ook niet zoveel meer hoe het gebeurd is. Maar ik denk zelf dat er pas meer duidelijkheid gegeven wordt wanneer ze echt weten hoe het gebeurd is. Dus ze kunnen niet meer schrijven dan ze weten, denk ik, op dit moment. Denkt u dat het aan de veiligheid van de boot ligt? Dat kan ik zo niet beoordelen. Ik vind hem veilig, maar ik weet niet of hij voldoet aan de veiligheidsnormen. Dat weet ik niet. Oké, dank u wel voor dit interview. Graag gedaan.